is 4 uur, er is het Frieske Nijs in het kwad. Goedemiddag. Friesland luidt hem net del bij het voornemen van Den Haag om geen extra stoptrein te staan tussen Ljouwert en Zwolle. Nou rieden tussen Zwolle en Ljouwert nog 2 sneltreinen in de uren. De provincie en vervoersbedrijf Arriva willen daar in de nieuwe situatie graag 2 stoptreinen in de uren bij hebben. Maar minister Schultz van Hagen van Verkeer liet weten daar niet voor te filmen. Deputaire Kramer wil nog actie richting Den Haag. Ja, we zijn teleurgesteld dat we er net bij zitten, omdat wij vinden dat wij goede argumenten hebben om in ieder geval vanaf 2015 extra trein tussen Ljouwert en Zwolle rijden te laten. Kneppelvreed en de Frieske taal onder de aandacht brengen. 60 dagen lang is dat op 60 plakken in onze provincie Dien. In Bolzet is Joet de aansluiter. Joet betekent wij de strijd om het vrije Frieske wut. Maar het de Keppelfeest waar een tal van activiteiten in onze provincie uitsletten. Reden voor dit alles, 60 jaar wie de tijd dat de strijd om het Friesk in het officiële verkeer zijn hichtepunt kregen. De organisatie denkt dat alle activiteiten een goede promotie west hebben voor de Frieske taal en skiërtnis. Nou, we kennen vanzelf dan net helemaal hoe je het, maar als we de hele 60 dagen josten, dan denk ik dat dat 10 slagen is. Wij hebben een hele grote mensen hebben nijtinkelitten over de taal. In Bolzet winnen je het verskate optredens en lezings. Staatssecretaris Bleker van Natuur wil het mogelijk maken CO2 te broeken voor het vergassen van gozen. Bleker zei het op een CDA-bijeenkomst in Heeg. Gozen zorgen voor een protestkeer aan het gewaaks van de boeren. Nevens de staatssecretaris leidt er een akkoord tussen landbouworganisaties en beestenbeschermers dat in bepaalde perioden van het jaar gozen aanmaken willen maaien. Het broeken van CO2-gas zou de meest beestvriendelijke manier daarvoor wezen. De 3 Frieske Hegenskwalen lukt een protovolk op in dagen. Op het voor aankomende studenten hield hij belangrijker om voortdurend de goede kaart te maken voor een opleiding. Terug de langstudeerboetes is er net vol rond meer van om van opleiding te verhoren. De Hegenskwalen zetten hier dan ik extra op in, maar de dagen. Friesland maakt een Europese editie van de Olympische Spelen voor traditionele sporten, de World Sport for All Games, organiseren. Een week roemt Friesland de organisatie van het mondiale evenement mis. Indonesië zal in 2016 de World Sport for All Games houden. De overkoepelende organisatie van het sportbaden, Tafisa, was zo onder indruk van de Friese presentatie dat ze vregen hebben om in 2014 een Europese variant van het evenement hier te houden. Uw plan is een plan van goede verbindingslezen. Net zaken op nij, dwaan, maar alles wat we hebben, goed op een goede manier om elkaar keppelen. En dat is kracht. En ken je dat dan in 2 heel hier in plaats van in 4 hier? Nou, dat wordt heel gedraven. Ook op het financiële stuk wordt dat heel bot versnellen. Maar wij denken dat we dat van elkaar krijgen. De kosten van de roest op rond 5 miljoen euro. Het hield maar bij elkaar gebracht worden door Europa, de provincie, gemeenten en bedrijven. Douwefokker Anne Bruinsma van Belsum is vannacht bestellen. Van 80 van zijn zeldzame Jan Aden doden. De doden binnen Marmekoor was van 35.000 euro wurg. Bruinsma kwam juist jong thuis, doet er niet een zeeg dat de door naar het douwehok hier stier. Ik denk dat is ook raar. Dus ik ben Sjen en dan winnen alle doden weg. En met die Jerk ook wat. Dus ik ging erheen. Ja, dat weer op dit plak, hè? Toen ben je hierheen erom. En toen zei ik nog dat er een auto stier. En dan had je een witte nummerbord. Maar ik kon het net lezen, want wie ik mistig. En ik denk de oude hinnen, maar ja, die weer gauw weg natuurlijk. Het gaat om raszuivere Jan Aden doden. De politie is op zoek naar tjoegen die het wat bijzonder schoon hebben in omjouwing van de Mulzelenen en de Hoflenen in Belsum dus. Cambuur, die juist die goede zaken, trok de uitwedstrijd in Telstar maar 4-2 te winnen. Dat ging net zomaar, want de Leeuwers kwamen 2 keer in de wedstrijd op een achterstaan. Een betterspel in Cambuur kreeg in de 29e minuut in de wedstrijd in Telstar het lid op een oorstrog. Dit doelpunt van Johan Plat op onjan van Anthony Correa. Voor slaantje in de verhouding in, maar gelukkig wisten de Leeuwers binnen een minuut de zaak weer te repareren. En hoe? Een prachtig paasje van Dissels, een dito-schot van Ozan Turk en dat betekent 1-1.
Dat wie ik de rest aan. In de tweede helft dit schot van Nick Kuipers wordt loslitten terug te Loeken. En dan is het Sead Masreku die het rekken zitten kan. En dan rent Cambuur op een ei achter de feiten aan. Dat wordt het 6 minuten, want dan is hier de kopbal van Melvin de Leeuw op de voorzet van Drosten. Die te verzorgen dat het 2-2 wordt. En dit is de mooiste van de wedstrijd. Een prachtige paas van Turk op Dissels. En de stift is geweldig. 3-2 en dan kan Cambuur de schroom van hem afsmieten. Krijgt nog wat hulp van de centrale verdediger Gerald Promes. Die in eigen goal zit. De 4-2 en daarmee de beslissing. En de Ljouters wint het uiteindelijk een zelfsautomatie via dit doelpunt van Bob Schepers. Cambuur wint in Velsen-Zuid met 4-2 van Telstar. Het waren er nog. Joen en vannacht hebben we wettemaaid zien, maar mist, bedienen dichte mist. En de temperatuur luidt op met 2 graden hinnen. Morgen bloot het mistig, de zin komt er haast net terug. En de temperatuur luidt tussen de 4 en het 10 graden. De zuideerste wind is zwak. En dat via deze kwarte uur. Die kan je dadelijk zien naar Heer. En ik meld me maar meer Friesnijs, Azers om 6 uur.